We gaan dus met een goed gevoel die kant op dus. En tegen Turkije voetballen aankomende zaterdag in Berlijn. Niet Oostenrijk. Dat werd geklopt door de hoekschoppen van Turkije. Was dat het verhaal, Kees? Nou, ik vond Turkije ook wel zeker de eerste helft echt wel aardig voor de dag komen. Waarbij ze zich altijd aangepast aan Oostenrijk. Maar met de corners hebben ze een extra wapen. Tweede helft hadden ze wel echt wat moeite en zijn ze goed weg met kunst en vliegwerk overeind gebleven. Maar ik vond het een leuke wedstrijd. En Turkije probeert ook echt wel, ze trappen hem ook niet zomaar naar voren die bal. Ze proberen ook echt te voetballen van achteruit. En hebben daar dan ook de spelers voor als ze op deze manier spelen. Twee leuke buitenspelers. Ja, nou ja, die Güler speelde als een soort van valse spits. Dus die speelde een beetje naar achter. Die kwam dan in het middenveld en die kan gewoon heel fijn voetballen. En die rechtsbuiten ook, die met een geblondeerde haar. Ja, Baris. Ja, dus ze hebben echt een paar leuke spelers. Alleen ze geven uiteindelijk ook wel gewoon veel weg. Dat zie je bijna elke wedstrijd wel terug. Dat gebeurde in de eerste pot al tegen Georgië en ook tegen Portugal. En nu eigenlijk ook weer, op het moment dat Oostenrijk wat opportunistischer ging spelen. Maar er liggen zeker kansen voor Nederland. Maar we moeten niet even zomaar denken dat we... Oh, mag toch? Nederland mag toch geen probleem nee, zijn? Ik denk ook dat we favoriet zijn. We zijn zeker favoriet, maar... Beetje kip zonder kop toch, Turkije. En hartstocht, 100% Güler. Ja. Goede speler. Nou, Kuksu speelt een hele goede eerste helft. Maar jij denkt dat als er hartstocht... Op hartstocht kun je gewoon wedstrijden winnen, hè? Op hartstocht. Ja, dan kan je ver komen. Hè? Kan je ver komen. Ja, ik bedoel, als wij ons niveau niet halen, dan krijg je gewoon heel lastig tegen Turkije. Het niveau van Nederland is ook niet bijster hoog. Alleen Nederland is wel... Weet je, als je deze ruimte krijgt, ja, dan heeft Nederland gewoon prima spelers die dat kunnen uitbuiten. Ja, maar jij, kijk, natuurlijk, jij gaat van het hele clean uit. Van, zeg, als je die spelers, die tactiek hanteert tegen deze Turken, hoe die spelen, ja, dan op papier winnen wij hem. Maar... Als je in een wedstrijd terechtkomt waarin het hotse knotsen wordt en gaat als eerste kwartier vandaag tegen die Roemenen, dan denk ik van ja, dan wordt het lastig. Ik vind ze ook, die Turken, ik vind ze moeilijk, wat Kees net zegt ook, die Güler die weer in de bal, die drie spitsen, die hebben volgens mij heel veel vrijheid. Heb je Portugal gezien? Ja, 3-0. Maar echt van kastje naar de muur gespeeld. Ja, kastje naar de muur, dus... Als zij niet voorkomen en in het, zeg maar, in het hele verdediging kan staan en dan een paar uitbraken, dan weet je, en daar ben ik wel mee eens. Natuurlijk, je moet er Nederland niet achterkomen. Dat was ook vandaag geweest tegen Roemenië. Weet je, je hebt gezien in alle wedstrijden, ook aan de goede kant. Weet je, is het toch lastiger wanneer het nog steeds 0-0 is of 1. Ze kunnen zich wel aanpassen, denk ik, zoals ze vandaag. Want ze winnen wel van Oostenrijk, wat ons klopt. Niet is gelukt. Nee, dat klopt. Dus maar ik denk toch wel met de vermoeidheid. Dit was een zware pot. Ze hebben twee schorsingen. Ik vind Nederland er ook favoriet. Ja, ik vind Nederland echt favoriet. Ze zullen misschien gaan zeggen, ja, oh, nu draait het allemaal om. Want wij konden er toch zogenaamd niks van. Maar dat heeft natuurlijk te maken met de tegenstand die je tegenkomt. Weet je, als jij aan de andere kant had gezeten, ja, dan had ik geen stuiver gegeven voor het Nederlands elftal. Moet ik eerlijk zeggen. En nu geef ik ze heel veel kans om heel ver tot de finale te komen. Omdat je gewoon gelukkig hebt geloot. Ja. Zoveel ruimte als vandaag gaan ze niet krijgen, hoor. Als je toch voorkomt... Ja. Kijk, de ruimte kwam natuurlijk eigenlijk ook pas na die 1-0 hè, vandaag tegen Roemenië. Want eerste kwartier, wat Kees zei, dan was Roemenië best wel... Ik dacht, oh, die Maan... Leuke speler, weet je, goede kon ook wel voor gevaar zorgen. Hakkie, totdat hij met die haarbal... Man. Ja. Sprak ik niet goed uit? Ja, maar Dennis mijn Man. Romeins was niet echt... Nee, Maan, zeg maar. Ja, Maan. Maan altijd. Is de zangeres. Ja. Maar goed, weet je, dat is altijd met dit soort wedstrijden. Je ziet gewoon als je achterkomt, alle teams kunnen zich goed organiseren, gegroepeerd, verdedigen. Dus ja, dat... Moet je maar zorgen dat hij niet achterkomt, zeg maar.